Oké, dus we moeten hem vermoorden. How to do it. Misschien met een mesje. Daar is een sleuteltje of zo. Ik ga even naar het sleuteltje toe. Wat is dat? Wat? Verpleegster. Maak alle deuren van de kliniek open. Praat met de verpleegster. Oké, dus ik ga hier door het raam. En als ik hier naar binnen ga, dan kan ik met haar praten. What's the matter? Peculiar about that Dr. Elliotson. Young man, help. I must speak with Miss Nightingale at once. One of the brutes stole my key and there's no one around. I can't get out of here. Stole your key. Don't go anywhere. I might be able to do something. Oh, quite. Thank you, sir. Well, you'll know where to find me, sir. Oh, go on now, sir. I will wait here. Yes, sir. Hij bleef wel fluiten toen ik hem nog greep, dus oh, hallo. Oké, hij is verstopt. Het zijn wel slechterikken. Denk ik. Maar ik zal ze wel uitschakelen. En niet vermoorden, want straks doe ik iets stoms. Oké. Dus ik laat hem hier liggen. Zo. Heb ik messen? Ja. Het zijn wel slechterikken, dus ik denk dat ik gewoon dit kan doen. En dat ze dan gewoon helemaal gek worden. Oké. Oké. Zo, dus ik heb de sleutels. Dus ik kan nu deuren openen, dat is best wel fijn. Ik ga even kijken waar ik naartoe moet hoor, want het is best wel een doolhof hier. Wat is hij? Jonge arts, voordeel. Ontgrendel een unieke moord, neem de plaats van het cadever in om in de operatiezaal te komen. Oh, dat is wel cool. Oké, dus ik ga even daar naartoe, denk ik. Ik weet niet hoe ik daar moet komen. Oké, hem moet ik even doden. Wauw, wat is er met mij aan de hand? Ik druk op die E, maar hij doet het niet. How to do Elliotson it. cannot be allowed to continue his experimentation.
Oké, ik heb haar dus nu bevrijd. You have my gratitude, sir. I shall inform Miss Nightingale that I'll not be working for this asylum ever again. Ik weet niet hoe ik daar beneden kom. Dus ik denk dat ik maar even ga kijken hoe ik dat doe. En dan zie ik jullie daarna wel weer terug. Oké, ik heb hem vermoord. Ik was bijna vergeten dat ik aan het opnemen was. At last it ends. Yet I can only think of beginnings. A better tomorrow. Forged with the blood of visionaries. All I see is the blood of a lunatic. You truly believe murdering an old man will stop humanity's great architect? Crawford Starrick has a glorious design for mankind. Designs are meant to be broken. You're a child. A child who believes he can solve all the world's woes with a flick of a blade. Have you ever pondered the consequences of your actions, Jacob Fry? Or did your father teach you nothing? Oké. Dus, ja. Oké, en nu nog hier zien uit te komen. Oh, daar is een ladder. Oké, door het raam. Oh, wat. En wegwezen hier. Oké, missie voltooid. Oké, hoppatee. Doing fine, girl. Ik heb een vuurwapen. Oh, wat. Elliotson expired, and soothing syrup production has ceased. Outrageous! Fry intends to endanger all of London at the hands of the mob. Or perhaps it doesn't intend much of anything at all, Thank but you. is simply content to dice with our lives. The asylum is shut up. Medical care throughout the city is in disarray. He cannot understand the consequences of his actions. The man is clearly an anarchist. Gentlemen. This tea was brought to me from India. By a ship. Then up from the harbor to a factory, where it was packaged and ferried by carriage to my door. Unpacked in the larder and brought upstairs to me. All by men and women who work for me. Who are indebted to me, Crawford Starrick, for their jobs, their time, the very lives they lead. They will work in my factories, and so too shall their children. And you come to me with talk of this Jacob Fry, this insignificant blemish who calls himself assassin? You disrespect the very city that works day and night, so that we may drink this miracle, this tea. I'm nearing the end of my research. Our beloved London shall not suffer such a bothersome fool for much longer. And what of her sister I've heard of, Miss Fry? Miss Fry shall be gutted. Soon enough. Delicious. Sorry to interrupt, Uh-oh. Shit. Thought you'd like to know that Sean and Rebecca got away from Otzoberg. Berg runs a unit called Sigma Team. Violet DaCosta is his tech support. They've been
killing assassins for a long time. Thank God you're all right. Oh, tish tosh. It'll take more than a Templar super soldier to end the glorious saga of Sean Danger Hastings. I was talking to Rebecca. Right. Anyway, Berg's presence confirms it. The Peace of Eden is in London. The Initiate's data sync suggests it's the Shroud. The Templars seem to want it pretty bad all of a sudden. They must know something we don't. The only thing we know is that we can't go up against Sigma Team alone. Leave that to me. In the meantime, keep a low profile. Let the Initiate continue to sync the data. Oké. Dus. Maar ze willen Miss Frey dus dood hebben. Jacob is juist weer... Het is allemaal een beetje vaag. Oh, wat hebben we hier? We gaan deze wel doen. Owning the railway wasn't enough. Now Starrick has bought an omnibus company as well. I suppose he wants to control the neighborhood's workers and keep them under his thumb. Pearl Attaway is Starrick's competitor, is she? Perhaps it's time I went into business. And Miss Fry, what are your plans? I studied the history we recovered from the Kenway Mansion's hidden room. I'm off to a certain monument. Dus twee verschillende dingen. Ik denk dat ik het nu een beetje begin te begrijpen. Want deze, die zonder hoed, is van Miss Frey. Ik ben de naam kwijt. Evie was het. Dit zijn Evie's missies. En dit, met het hoedje op, zijn Jacob's missies. Dat denk ik. En dit is allebei, denk ik. Dus. We doen deze wel. Oké, ik ben er. Laten we beginnen. En ik word weer onzichtbaar. En dan komt de Big Ben in beeld. Zoals altijd. Het verandert wel steeds van richting. Anders blijft het natuurlijk weer hetzelfde. So the hints you found in the Kenway house lead to the monument. What a wonderful use of your time following me around asking obvious questions. Well, since Henry isn't here, I thought you might enjoy the company. I don't require any company, and Mr. Green is following up on some leads of his own. Oh yes, Mr. Green. That's a fascinating idea. Oh please, Mr. Green, come and take a look at this book and stand oh so close to me, Mr. Green. I do not. Well, perhaps you have nothing better to do, but I'm busy protecting the assassins. Are you really? What was it Father used to say? Don't allow personal feelings to compromise the mission. Precisely. Anyway, I'm off. If I find any more wild geese for you to chase, I'll be in touch. Be ever more pleasant for your absence. Oké, dus we moeten daar zo naartoe. Er is daar een heel gevecht aan de gang. Ik heb een loopneus, dat is echt zo irritant. Maar in ieder geval. Well, we cannot continue this until you calm yourself. Ik moet er onderdoor, denk ik. Maar dan zou ik eerst er doorheen moeten. Want daar staan er ook echt super veel gewoon. Wacht, ik laat hun. Ga ik meenemen. En vecht.
Oké, ik ga er dus gewoon langs. Terwijl hun een beetje bezig zijn. Hij past. Ik moet naar boven, denk ik. Oké, snel, snel, snel. Nee. Kom op, kom op, kom op. Oké, ik ga dood. Ik ga niet dood, ik ga niet dood, ik ga niet dood, ik ga niet dood. Help. Help, ik ga dood. Ik ben niet dood. Omhoog, snel. Oké, mooi. Ik ben niet dood gegaan. This looks familiar. Oké, dus nu moeten we daarheen. Dus ik zie jullie zo als ik daar ben. En wat moeten we dus doen? Even kijken hoor. Oh, gevonden. Ja. Oké. Ja. Dus deze moet op die rondjes. Deze moet op... Deze moet op niks, denk ik. Wacht. Ik weet misschien een andere manier. Oké, deze moet op die 3 stipjes. Deze moet dan op die E. En deze moet dan op die driehoek. En deze moet dan op dat rare teken. Boom. Kijk eens. Ja, dat hebben we goed gedaan. Oké, dus het is een soort van geheime deur. Maar ik denk dat ik best wel lang aan het opnemen ben. Dus weet je wat, we gaan dat gewoon doen in de volgende aflevering. Dus als jullie dit een leuke video vonden, laat dan een reactie achter. En ik hoop dat jullie dit gaan liken en ook op mijn kanaal gaan abonneren. Want dat steunt mij echt ontzettend. En dan zeg ik doei.